ik hier op die stoel gezeten heb. Die stoel, ja, specifiek die stoel. Waarom is dat een speciale stoel? Nee, in feite echt niet. Maar oké, als ik op die stoel zit, zit ik meestal te klagen, te zagen of over iets stoms te praten of te zagen. Eigenlijk al mijn praatvideo's neem ik hier op en het is mij zelf opgevallen dat ik dat eigenlijk al heel tijd niet meer heb gedaan. Ik vlog meer de laatste tijd. Ik ben vergeten wat ik ging zeggen. Fuck! Huh? Ja, en nu zit ik hier dus terug. En dat is omdat ik toch wel jullie voor iets moet bedanken. En omdat ik eigenlijk ook iets moet vertellen. Want mijn leven is namelijk helemaal veranderd. Het is wel redelijk serieus. Ja. Wat wil ik jullie dus vertellen? Oké, ik ben YouTube beginnen doen sinds september 2015. Dus dat is nu nog geen jaar. Want we zijn... Nu neem ik dat op. Zijn we de laatste dag van augustus. Morgen zijn we 1 september. Maar het is maar 1 september. Denk de 21ste. Sorry dat ik het niet weet. Ik ga het straks een keer opzoeken. Ik ga het hier wel op laten komen. Wat dan ben ik dus begonnen met YouTube. Tot nu toe heb ik er nog geen seconde spijt van gehad. Dat kan ik jullie echt wel al zeggen. Mijn doel was voor toch in het eerste jaar toch zeker aan 500 subs te raken. Van weet wel, 1 jaar als beginner is redelijk moeilijk. Maar ondertussen is dat iets krapper gegaan. Ik heb het nu nog net geen jaar, nog 1 maandje en dan heb ik het een jaar. Dus ik heb het nu 11 maanden. En guys, ik denk dat ik jullie moet feliciteren, zou ik niet zeggen, maar eerder bedanken, want dat is echt fucking sick. Al meer dan 2000 en nog geen jaar. Ik was wel een beetje stil toen ik het zag, eerlijk gezegd. Ik ga nu echt niet emotioneel doen. Ik kan jullie eigenlijk echt niet genoeg bedanken. Ik moet iets bekennen, elke video neem ik zo zeker een heel stuk extra op waar ik jullie eigenlijk altijd bedank. Maar uiteindelijk knip ik dat er altijd uit en zet ik het er nooit in. Dus dacht ik van, nu ga ik echt een video maken speciaal om jullie effectief te bedanken. Ik heb het echt moeilijk. I'm not gonna cry, oh my god. Gewoon die steun, die groep mensen dat je zo leert kennen. Dat is echt gek gewoon. Like, hoeveel kijkers dat ik al niet heb leren kennen. Like, ik ga eerlijk zijn. Sorry naar al mijn vrienden. Ik heb goede vrienden. Ik respecteer ze met heel mijn hart. No offense. Maar soms krijg ik echt meer liefde van kijkers dan van vrienden. Die zijn er altijd voor je te steunen. Pas op, vrienden ook natuurlijk. Maar de laatste tijd heb ik soms meer aan mijn kijkers dan aan mijn vrienden. En als dat grof klinkt, dan moet je jezelf daar vragen bij beginnen stellen. Het is gewoon hoe dat jullie tweets zijn zo lief. Jullie snaps en jullie geven complimentjes. En het zaligste heb ik gewoon nog niet verteld. Jullie gaan dat sowieso wel al gezien hebben. Maar sinds dat ik mijn vakantiejob deed, hoeveel donuts dat ik al niet had heb. Like, echt waar, op mijn werk. Ik kreeg 8 donuts per dag. Like, wat? Wow! Mijn vrienden doen dat niet. Nee, het is niet waar. Gewoon hoe dat jullie er zijn voor mij. Hoe dat jullie mij blij willen maken. Dat maakt mij super blij. En dan wil ik jullie nog meer blij maken. Zodat jullie nog blijer kunnen zijn. En mij meer blij kunnen maken. Zodat ik jullie nog meer blij kan maken. En dat jullie nog meer blij worden. Voor mij blij te maken. Dat is gewoon fantastisch. Oh, ik heb altijd zoveel te zeggen, maar nu eigenlijk gewoon echt niet. Ik wil jullie gewoon bedanken. De mensen die naar mijn werk komen, ook al is het maar voor een babbeltje of een foto of een knuffel komen vragen of foto komen dabben op mij. Dat is gewoon, ik hou echt van jullie, maar echt. Ik hou van jullie, like of dat ik van Burger King hou, like of dat ik van McDonald's hou. Ik wil met jullie allemaal trouwen, echt waar. Als ik een jaar YouTube heb, ga ik daar een special voor doen. Ik ga mijn oude video's bekijken, want ik heb over laatst per ongeluk op je geklikt en wauw, ik schaam me echt dood. Dus daar ga ik het over hebben wanneer ik een jaar YouTube heb, maar nu ga je daar nog een maandje op moeten wachten. Dus wat ga ik doen als special voor mijn 2k sub? Ik ga jullie gewoon iets vertellen, want mijn leven is overlaatst helemaal veranderd. En ik heb toen aan iedereen gezegd van ja, ik ga er een video over maken. Maar ondertussen heb ik dat dus nog altijd niet gedaan. Wat is er dus gebeurd? Het is wel nog redelijk serieus. Op mij heeft wel een grote invloed gehad. Zowel positief, maar vooral ook negatief. En eerlijk gezegd dacht ik niet dat ik het jullie echt ging vertellen. Wat is er dus gebeurd? 2 jaar geleden was ik als trotse student afgestudeerd in het middelbaar. Ik heb nooit in heel mijn middelbaar een herexamen gehad. Echt nooit. Ik was een strever. Ja, ik was vrijwel altijd bij een van de eerste van de klas. Ik studeerde super hard. Niks was moeilijk. Dat ging perfect, vlekkeloos. Ik wist wat ik wou. Ik wou juf worden in het lager. Dus ik afgestudeerd, super content. En ja, mij ingeschreven in de hogeschool. Wat dat nu 2 jaar geleden is. En ik was begonnen als leerkracht lager onderwijs. De studies natuurlijk. En ja, dat eerste semester, dat was tof. Veel nieuwe leuke mensen leren kennen. Gent is een fantastische stad. En dan had ik mijn eerste examens in januari. En dan kreeg ik mijn uitslag. En ik had 9 herexamens. En dat was vrijwel wel een
klap in mijn gezicht. Want ik wist niet herexamen wat dat inhield. Allee, jawel, maar weet je wel, ik had het nooit meegemaakt. Dus voor er dan ineens 9 te hebben, ik ga je zeggen hoe groot dat je motivatie ook is. Je bent ze volledig kwijt als zoiets gebeurt. Anyway, maar opgeven, dat doen wij niet. Weet je wel, dus ik had dat jaar eigenlijk een beetje afgemaakt. Maar ik wist wel van volgend jaar ga ik opnieuw beginnen in die richting of ergens anders. Dus dat jaar had ik niet zo meer mijn best gedaan. Maar dan had ik wel weer veel meer motivatie voor het jaar erop. Maar omdat die motivatieklap zo kwam, heb ik toch wel een beetje beginnen sukkelen met mezelf. Ik had het moeilijk. Ik was soms niet met mezelf leven. Ik was echt teleurgesteld. Ik weet dat dat nu belachelijk kan klinken voor de mensen die school echt saai vinden. Maar ik ben wel iemand die echt staat op school en inzet voor zo'n ding. En ik was echt teleurgesteld in mezelf, als ik eerlijk mag zijn. En dat is zo slecht gegaan dat ik daar zo heb om zitten stressen. Ik heb die periode ook de verkeerde mensen in mijn leven gehad, om het zo'n beetje kort te zeggen. En de mensen dat ik nodig had, had ik dan niet. Ik heb al steun gehad, maar nooit de steun dat ik nodig had, zo van vrienden. Want dat je naar het hoger gaat, je middelbare school, eerlijk, je hoort dat niet meer. Echt niet. En iedereen gaat zijn eigen weg op. En ik heb vrij veel problemen gehad dan met mijn diabetes. Jullie weten waarschijnlijk dat ik diabetes heb. En mijn suikers schommelden enorm veel. Maar echt superveel. En als dat te veel schommelt en een lange tijd te hoog staat, kan dat wel effect nemen. Suiker kan naar je hersens gaan. En naar je ogen en naar je voeten. En gelijk wel, sommige mensen worden er voeten afgezet. Andere mensen worden blind. En als zoiets gebeurt, snap je wel dat school moeilijker is. Nu, ik heb daar niet echt veel van gemerkt. Ik heb mezelf wel een beetje verwaarloosd in de laatste half jaar van mijn eerste jaar hoger. Maar dan had ik ineens een tweede kans. Mijn eerste jaar was afgerond. Ik wist dat ik dat niet meer ging doen ondertussen. Ik zei al van, ik wil iets anders doen. En dan dacht ik eerst van, ja, ik ga naar grafisch ontwerp of zoiets gaan. Of iets met knutsel. Maar dan had ik toch iets van, oh, die liefde voor kinderen zit er nog altijd in. Dus ben ik overgestapt naar kleuteronderwijs. Op een andere school, nog altijd in Gent. Vol mijn motivatie begon. Dat schooljaar was bezig. En ik had wel een gemengd gevoel. Maar ik voelde mij ook niet meer zo mezelf. Ik voelde mij niet meer goed. En dan ben ik daarover gaan praten in het ziekenhuis. Ik heb dat uitgelegd. En om een lang verhaal eigenlijk kort te maken. Die suiker was effectief echt wel... Allee, dat heeft nadeel gehad. Ik heb sindsdien veel geheugenverlies. Maar echt enorm veel. Soms als je mij vraagt wat ik gisteren gegeten heb, ga ik het misschien niet meer weten. En dat geheugenverlies merkte ik echt wel op. Want ik was zoveel dingen vergeten zo. En dat is echt irritant. Ik moet daar een keer mee proberen studeren. Naast dat hoor ik ook veel minder aan mijn ene oor. Nu, dat maakt niet echt uit. Ik hoor nog altijd super goed. Dus ik ga daar niet over zeggen. Er zijn veel ergere dingen in het leven. Maar mijn concentratie, dat trok echt op de zak. Ik zweer het. En ik kost gewoon, terwijl ik studeerde, kost ik echt ween. Want ik wist, ik vroeger in het middelbaar, als ik een boek opdeed, ik leerde en ik maakte zo samenvattingen. Ik vergeleek al mijn lessen met elkaar, maakte daar mijn eigen theorieën rond. En in het hoger kreeg ik die boekformules en ik kost er gewoon op kotsen. Dat ging niet. Ik kreeg niks in mijn hoofd, al was maar zo een ezelbruggetje met 5 woorden. Ik kost dat niet onthouden. Ik kost me niet concentreren. Sorry, sociale media heeft daar ook veel mee te doen. Dat is niet slecht bedoeld, maar dat is zo verslavend. Dat studeren ook moeilijk is. Ik weet dat mijn mama mij hier ook gelijk gaat geven. Een gsm tijdens de examens zou je gewoon moeten verbieden. Oké, ik klink nu echt als een seut, als een non, dat maakt mij niet uit. Maar kinderen, kijkers, ik zeg dat echt naar jullie. Als je nog in het middelbaar zit of je gaat naar het hoger, alsjeblieft geef je gsm aan je moeder of zo. Uw sociale media, dat is super belangrijk. Geloof me, ik vind dat ook belangrijk. Dat is echt leuk. Dat is een groot deel van uw leven, maar het kan echt wel wachten. Uw school is echt belangrijker. Maar ik zeg niet dat mijn school daardoor kapot is. Zeker niet, maar het heeft er ook wel mee te maken natuurlijk dat studeren nog moeilijker ging, maar dat studeren ging gewoon echt niet door die gezondheidsproblemen. En ik voelde mij zo slecht. Ik was heel de tijd ziek. Ik had heel de tijd stress en ik was mezelf niet meer. En ik ga het gewoon eerlijk zeggen, ik was echt ongelukkig. Dit jaar had ik echt wel de mensen dat ik nodig had voor mij te steunen. Ik ga daar eerlijk in zijn. Maar niet genoeg. Ik had nog verkeerde mensen in mijn leven. En ik dacht toen soms dat aan sommige mensen lag dat ik in mijn leven. Dus ik heb te veel mensen laten vallen. Maar het lag daar niet helemaal aan. Sommige mensen is het goed dat ik ze heb laten vallen, om het zo te zeggen. Tot nu toe nog altijd. Dat waren we weer januari. En ik had weer examens. En ik zei het, dat ging gewoon echt niet aan met die gezondheidsproblemen. En toen heb ik gewoon op een dag, de dag eigenlijk echt voor mijn eerste examen, ik heb gebeld naar mijn moeder. Ik zeg, kijk mama, ik stop. En je kunt geloven, een mama die gewend is haar kindje altijd eind de 70 had in het middelbaar, nooit haar examens en altijd de eerste van de klas was, die hoort dat niet graag. En ik geef haar daar 100% gelijk in. Ik zou zelf ook wel zo zijn, je wilt gewoon het beste voor je kind. Maar natuurlijk, het beste voor je kind is niet altijd hetgeen dat het kind het beste vindt. Weet wel, je kind moet nog altijd gelukkig zijn en ik was toen niet gelukkig. Dus ja, het was er echt één dat ik stopte met school, maar uiteindelijk, ja, als het mijn keuze is, grof gezegd, dan is het mijn keuze. Dus ik heb dat schooljaar in feite nog uitgedaan, om het zo te zeggen.
ondertussen zat ik wel al 4 jaar als vakantiejob in kledingwinkels. Als vakantiejob. Ik amuseerde mij daar echt super hard. Ik heb dat toen nog veel gezegd van ja, ik zou er echt wel mijn beroep van kunnen. Maar weet wel, maar nooit bij stilstaan van ik ga dat doen. Maar toen ik stopte met school begon ik dat meer en meer mee daarop te focussen. En oké, voor sommige mensen is dat niet zo van wow, droomjob of zo. Maar je moet het niet doen om het geld dat je verdient. Maar gewoon omdat je gelukkig zou zijn. En ik kreeg zoveel geluk van die job. Weet wel, dat was sociaal. Ik zag superveel mensen. Ik had leuke collega's. Ik had zo leuke dingen te doen en die verantwoordelijkheid was er niet. Allee, er is wel een verantwoordelijkheid, maar een andere dan in een kleuterklas staan. Ik was gelukkig aan het worden. Wat heb ik dan uiteindelijk gedaan? Toen dat mijn examen zat in juni, heb ik toen eindelijk een vakantiejob gedaan. Dus ik ging 's ochtends mijn handtekening gaan zetten op mijn examen en nadien ging ik gaan werken in de United Brands, een sportwinkel in Kortrijk. En ik heb me dat zo geamuseerd. Dan kwamen zij met de vraag van kijk Bo, zou je hier niet vast willen komen werken? En nu werk ik dus voor mijn 3e week al vast in United Brands. En mijn leven is totaal veranderd. Wat kan ik zeggen? Meer kan ik daar niet echt aan veel, maar ik heb het jullie verteld. Dus ja, ik ben gestopt met school. Respecteer mijn keuze niet? Oké, fuck off. Dan deze vinger. Ik kan hem niet uitsteken, maar you know this finger. This one is for you. Ha. Als je mijn keuze niet respecteert, kan dat mij geen bal schelen, maar echt totaal niet. Ik ben doodgelukkig. Ik zweer het, nu zit ik echt op toppunt van geluk. Nu is er niks negatiefs in mijn leven. Al die slechte personen waarover ik sprak, spreek ze niet meer. Ik heb zoveel geblokkeerd. Ik ben blij dat ik mezelf teruggevonden heb. Ik had superveel hobby's. Ik heb dat die periode al laten vallen. Nu doe ik dat terug weer. Ik schrijf terug. Ik teken terug. Ik doe terug mijn fotoshoots en zo. Ik heb mijn geluk teruggevonden en ik heb vooral mezelf teruggevonden. Dus mensen, als je gelukkig bent, keer niet wat dan de anderen zeggen. Maakt gewoon dat hij terug gelukkig bent. Je gaat sowieso harten breken bij elke keuze dat je maakt. Maar je kunt niet iedereen gelukkig maken. Je leeft niet voor iedereen gelukkig te maken. Je leeft voor jezelf gelukkig te maken. En als je zoekt naar iemand voor je leven te veranderen, kijk gewoon in de spiegel, want die persoon dat is hij alleen. Wat dat de rest zegt, boeit niet, want uiteindelijk leef jij heel je leven met jezelf. En leef je niet altijd met die andere mensen. Die ga je niet hebben heel je leven. Jezelf wel. Want dat is de persoon dat je al het langst kent en dat je het langst gaat kennen. Als jij niet gelukkig bent, ga je iemand anders ook niet gelukkig kunnen maken. Dus zorg eerst dat je je toekomst vindt en je geluk. En dan pas ook iemand zoeken voor dat mee te delen. Ik ga een tip geven, begin nu nog niet aan relaties. Sorry dat ik het zeg, maar ik ben veel gelukkiger alleen. Ik voel mij pas compleet als ik alleen ben. Ik ben echt gelukkiger als ik op mezelf kan focussen. Ik ben echt gelukkig. Ik kan dat nu echt zeggen. Ik hoop dat jullie ook gelukkig zijn. Kijk, ik ga het gewoon afsluiten. Als je nog andere vragen hebt of zo, mag je die zeker stellen. Maar ik denk dat ik toch wel het grootste deel van mijn uitleg gedaan heb. Dus ja, dat was het dan voor vandaag. Dat was dan weer in de klaagstoel of in de jankstoel, weet ik veel. Er zijn een naam voor die stoel of zo, ik weet niet. Als je mij nog meer gelukkig wilt zien, volg mij zeker op Instagram. Want op sommige foto's kun je het echt wel zien dat ik gelukkig ben. Voeg mij zeker ook toe op Snapchat. Dan kun je een beetje zien wat ik allemaal doe. En zo, meestal eigenlijk gewoon op mijn werk zagen achter eten. Want dan kun je toch weten wanneer dat je eten komt brengen. Zo'n schooier dat ik ben. Nee, maar echt dikke shout-out naar iedereen die al gekomen is. Like zeker mijn Facebookpagina, want daar repost ik al de selfies dat jullie komen vragen met mij. En de donuts dat ik gekregen heb, zet ik er ook meestal op. Moest je het nog niet gedaan hebben, abonneer je zeker ook op mij. Dat mag altijd, weet wel. En een blauw duimpje mag ook wel. Doe gewoon wat je wilt. Ik vind het al goed dat je gekeken hebt. Ik ben al blij dat je gekeken hebt. Maakt me niet uit wat je anders nog doet. En dan wil ik jullie gewoon nog een keer bedanken. Er zitten echt allemaal schatten van mensen. En ik hou echt van jullie met heel mijn hart. En met heel mijn maag. Totdat ik er weer zie. Misschien is het op die stoel. Misschien is het buiten. We gaan het wel zien. Doei. Never ever meet another cracker so frosty.